Oh, alweer. Ja. Gewoon van bier. Zwart paard. Het tegendeel van gedragen heet verraad. Hij zegt, je verbeeldt het je. Je liegt, je lijf liegt. Jij liegt met heel je wezen, jij leugenaar, jij stelt je aan. Maar je ziet toch hoe zijn flank trilt. Hij steigert als een groot zwart Fries paard en valt aan. Je ziet het toch? Je weet wat er komt na het trillen van zijn wang. Later mompelt hij, we hebben het er niet meer over. Het is niet gebeurd, de onverschilligheid. Hoe hij je tot ding maakt, slap in je gewrichten als een natte lap. Als een verkreukelde vlieger die niet omhoog wil, toch door een windvlaag wordt gegrepen en tegen de grond gekwakt. Nou, dan gaan we meteen tegen de grond gooien naar begraven. Altijd lekker. Oh nee, naar doodgaan, sorry. Ik dwaalde even af. Bedside singers. Ze zitten bij een bed en zingen zachtjes. Maken ruimte voor de stilte die snel komt. Lieverd, laat je bootje deinen. Sla niet langer het water terug. Kijk terug, vaar weg, laat los. Leg je neer, rust zacht. De einder is in zicht. Een streep die verglijdt in het laatste licht. Angst is een wild paard dat galoppeert door je hoofd. Laat gaan. Je bestaan verandert als je de horizon bijna raakt. Alle ballast valt weg. Je leeft van dag tot dag het leven een droom. Zing zacht en roei op de golven naar zee. Misschien al vannacht. Row, row, row your boat. Heel mooi, Kot. Dankjewel, Katelijne.